Ja. Kom op, hè? Ik denk wel eerlijk gezegd dat daar wel wat leidt. Komt uit de stuur. Ja. Moet even zien wat erop komt. Ja. Ja, daar ben ik die molleboog nog veel. Ik ben 10 jaar oud. Ja, mijn heid en mijn paard nam mij altijd mij het veld in. En ze ben ik het echt leuk vinden. Ja? En wat, Ja. wat vies er dus zo leuk aan? En de kust aaien vinden. En het is, ik vind het zelf aardig spannend. Oh, ik denk elke week haast wel, tenminste in de ijsziekenstijd, dan ben je wel elke dag wel even door een slagje. Waar les dan op als dat landing is? Ten eerste, het zegt de rovers gaan. Mijn zus zegt soms ook wel eens met de kieker op het nestje zitten. En dat zijn eigenlijk de twee dingen hoe het kistje dat ze haast aaien of aaien. En meestal has ze dan aaien. Oh shit! Ja! Hoe leuk is dat dan om bij die zoon het land in te gaan? Oh, dat is het goud in het leven, zeg ik. Hè? Ja, mooi redden net. Maar dit zit op te breien, wist je dat? Ja, de punten van de aaien lees je naar binnen. Ja, precies. Dan zetten we hier eigenlijk nog een stokje daar, dan met de boer precies dat het tussen de aaien lezen. Maar ze aaien net bij mij nemen, hè? Nee. Dat mocht vroeger nog wel. Mhm. Maar vind je het dan nog wel leuk om te zieken? Zeker. Ik ben de enigste van de hele squadron die dat. Ja, ik had ook nog wel een famke, die had er eigenlijk wel wat interesse voor. Dus waarschijnlijk komt die direct nog bij. En dan moeten we hem verder zien. Ja. Ja, dat heet zal leren, hè? Ja. Wat dat ik get. Het is jammer dat de betrokkenheid van de band naar de natuur toch wel wat verwetterd. Ja, we hadden al je druk. Ja, zo maak ik dit maatje om bij een ding tasje te laten voor te houden om daar een gegeven moment toch wat binding mee te krijgen. Ja, zie je hier? Ja? Ja. 12 maart. Toen wie aan het zieken. Ja. Hoe ging dat? Ja, weet je, mijn huisje, daar zit een lipje op het nest. Maar we daar maar even zien. En zo voel ik het. Ik had. Oh, ik zei dat is mooi, want dat best niet voor. Ja, we gingen eerst naar Trot, dus we gingen eerst gewoon naar huis. Maar op een gegeven moment, toen appte een vriend van mijn heid, die appte van, volgens mij is het dan echt de eerste van de jeugd. En dat was, hier nou net zien, denk ik. Nou, je moet het beginnen. Een hakkeling die de hele winter op stal staan hier, die waren joert voor het eerst het longen injagen. Nou ja, zo vlieg hij direct door het longen heen. Nee, dat doe je film op zich. Ja, hè? Ja, wie is blij, Johan? Ik is heel erg blij. Ja. Het is toch een belevenis, het eerste jeugdlepaai. Is er al meerdere prijzen gewonnen? Ja, heel veel Ja, bij mij dan. voetbal. Oh, oké. Maar dit is de mooiste. Ja, En die krijgt ook een mooi plakje. ja, Want wist niet normaal. op het nachtkoosje. Ik heb 2 keer echt hem kort eerder dan mijn huid naar iPhone. Dat hoeft net te vertellen. Hoe komt dat zo? Ja, ik ben gewoon veel beter als mijn huid. Misschien kan je er heel rennen. Zullen we het even op horen?